Elsje Vink, Sanitair College COFAP, heeft vandaag een nieuwe groep ziekenverzorgenden afgeleverd. In de kantine van de COFAP hebben 79 geslaagden hun diploma's uit handen van de leiding ontvangen. De driejarige opleiding ziekenverzorging is in zowel Paramaribo als Nikeri verzorgd. Van de 79 afgestudeerden hebben 63 de opleiding in Paramaribo gevolgd, terwijl 16 studenten in Nikeri de opleiding hebben afgerond. Diverse sprekers, onder wie de voorzitter van het stichtingsbestuur van COFAP, Grace Malm Lakin, het waarnemend hoofd van Inspectie Verplegende en Verzorgende Beroepen, IVV, Caroline de Baas, en de directeur van COFAP, Angel Wallerlei Kumbangsila, spraken de geslaagden toe en benadrukten allen het belang van verdere studie. U bent nu beginnende beroepsbeoefenaar. Van u wordt verwacht dat u vol overgave uw werkzaamheden zult verrichten. Dat u de kennis, vaardigheden en de juiste beroepshouding, herhaal de juiste beroepshouding die u hebt meegekregen in uw opleiding, op waardige wijze ten dienste zult stellen van uw medemens die adequate zorg van u verwacht. Stel u over om van ervaren collega's te leren. Ga er niet van uit dat u verleerd bent. De innovaties en ontwikkelingen in de gezondheidszorg, wereldwijd, dus ook in Suriname, vragen van u een houding van leven lang leren. Het is een reis geweest van 3 jaren lang. Een reis waar je nu even een eindpunt hebt bereikt. En ik zeg even hoor. Want als jullie goed geluisterd hebben naar de voorgangers. Mevrouw Malm heeft gezegd, neem een rustpauze, maar studeer daarna door. De best geslaagde van de opleiding ziekenverzorging, Aifa Rapinas, had niet verwacht dat zij best geslaagde zou worden. Het was een heel moeilijke tijd. Ik moest werken en studeren, maar het is mij gelukt, zegt ze. Geen werk op sparen. Je moet gewoon hard je best blijven doen en dan lukt het wel. Ja. Waarom heeft u gekozen voor deze opleiding? Nog een keer? Waarom heeft u gekozen voor deze opleiding? Ik heb ervoor gekozen als ziekenverzorgende om verder te gaan. Want als ik nu hier begin, dan kan ik verder gaan. Want ik wil ook verder studeren. Zijn de verwachtingen toch wel uitgekomen na het volgen van deze opleiding? Jawel, jawel, ze zijn uitgekomen. Tot nu toe mag ik niet klagen. Ja. Is er al in mind wat u in het vervolg zal doen? Jawel, ik ga, als alles goed zit, doe ik dan volgend jaar de verpleegkundige. En daarna doe ik dialyse, verpleegkundige, want ik werk zelf in een dialysecentrum. Aldus Aifa Rapinas, best geslaagde van de opleiding ziekenverzorging van het Elsje Vink Sanitair College COFAP, het vandaag 79 ziekenverzorgenden heeft afgeleverd.